is bijna 4 wel in de gym hier stond, mijn zoon. Bij de A-zoon. Maar zien toen me omheen. Zo. Naar Barcelona. Op het busje stond Parijs. Daar gaan we eerst heen. En we zijn nu in Amsterdam. We zijn juist begonnen in Lauwert. Bij Willem de Vries, bij Noorderwien natuurlijk. Dan we even uitzwaaid. En daarna ben we naar de Blokhuis Spoortwest. Op mijn Facebook kun je hem zien hoe wij daar optreden hebben. En uitzwaaid binnen terug Tjeerd van Bekken van Culturele Haardstad 2018. Dat ik me daarom verbonden is, omdat kunst en cultuur, dat is de passie in je leven. Dus, en daarom zit Sarah hier en ben ik hier en willen we het hier optreden. De twijfel ligt in alles en alles wat ik doe. Is het goed of fout? Maak ik eigen goud? Oké. Ik ga voor de eerste keer met de pet rond, Sarah. Goed idee. Ik ga met de pet rond. Zie je, het wil niet altijd, hè? Het wil niet altijd. Nee. Sorry. Nee. Het is niet goed genoeg. Het is niet goed genoeg. Jij wil pinnen. Ik doe dit niet goed, Jim. Nou. I got some. Ongeschreven oh, wat doe je dan? Dan ga je praten. En je zegt hem niet voelt. Nou, hij zegt dingen terug, wat de boel niet echt bekoelt. Dus je waagt nog eens ogen, je doet het af met een maar ja. Dan begint hij je te zoenen, je wil meer en zegt, ik ga. Ik ga? Ja. Ik ga. Nou, we hebben correct hier optreed bij het Noorderlicht in Amsterdam. En we krijgen even een patatje en wat lekker drinken. En we hadden de auto echt de biest in. Het wie wel een uitdaging om even zo hier te staan. En helemaal als het nog niet helemaal goed gerepeteerd hast. En dat gewoon ter plekke doet. En daarom zeggen wij, ons programma is spontaneous improvisaties. Ik ben in Antwerpen. Ja, en ik weet net, hoi, ik weet net meer in welke straat ik ben, dat weet ik even net meer. Maar we zijn in Antwerpen, onze auto die staat helemaal deparkeerd. Nou Sarah, bist je hier al? Ik ben er al. Bist je er al? Ja, verbazingwekkend hè? Dit is Mark. Ik ben Mark. Mark, doe even voor de film nog een handje. Hè? Oké, ja. We hebben elkaar nog niet gezien, hè? En Mark voert ons echt de Vlaamse lekkere broodjes in. Dus. Die chocolade. Dus, wij hebben ons eerste couchsurfadres in België. Ik heb bij mijn broer slept, Juste Jonne, in Steenbergen. En we hebben even een hele bijzondere jonnehond en echt een hele bijzondere hond. Dus dat wie ik wel echt een, ja, het jerde ik wel bij een doorbraak. Ja, deze reis is net alleen nog maar een leuk spelen op stritten, maar ik merk echt dat er een protte dingen oplost worden. En daar ben ik toch wel heel dankbaar voor dat dat kind en dat ik dat dan echt talenten kind en dat Sarah er is om het goed te begeleiden. Dus dit is even vanuit Antwerpen, uw eerste Mooi huis. couchsurf adres.